that it would cause a big disease distress. Dat deze een grote ziekte benauwdheid zou veroorzaken. After which I said Waarna ik zei that big disease distress dat die grote ellende van ziekte would be huge, big. reusachtig zou zijn, groot. And then I said there will be lack of equipment. En toen zei ik dat er tekort zou zijn aan spullen. See how when it came there was lack of ventilators. Until now, not every country has ventilators. En wij zien dat toen deze kwam, dat er een tekort was aan ventilatoren, zodat niet ieder land ventilatoren heeft. And I also said en ik zei ook that there would be need to do a culture, meaning to do research. Dat er noodzaak zou zijn om het op de week te zetten, op zoek naar geneesmiddel. En ook op zoek naar een vaccin. And also trying to identify the sequence of that virus. En ook te proberen, because it would be a new virus. Want het zou een nieuw virus zijn. And then you see from my words, look at the massive global research, the rush going on globally to find a vaccine and a cure. En dan zien we dat uit mijn woorden wereldwijd men in zo'n grote haast is op zoek naar een geneesmiddel. You can see the global conversation going on about hydrochloroquine. We kunnen het wereldwijde gesprek gaande zien over hydrochloroquine, sulfate, sulfaat. The big conversation they say is working, is not working, it's for prevention, it's not for prevention. So the Lord is putting all that into your screens to dramatize to you the fulfillment of the words of my tongue. Het grote gesprek over of het wel werkt of niet werkt, die vaccins. Dit is een vervulling van de woorden van mijn tong. We wachten op geluid bij de video. And so, en dus, it's such a time in the history of the church. Het is zo'n tijd in de geschiedenis van de kerk. And you see the big global economic distress that has developed from the coronavirus. En wij zien de grote wereldwijde and I also said, en ik zei ook, India. You can see now in Asia, India has the largest number of infection right now. En wij zien nu in India dat India het grootste aantal besmettingen heeft. They were also the first to sequence it. The so-called new normal. En ze zijn op weg terug naar het normale, het zogenaamde normale. En ik zei that inside that prophecy of the coronavirus, dat in die profetie van het coronavirus, I said there is a tremendous message of Jehovah Yahweh to the nations of the earth. Toen zei ik dat er een enorme boodschap van Jehovah Yahweh is aan de volken der aarde. That the Lord is saying, dat de Heere zegt that the nations need to repent. Dat de landen zich moeten bekeren. Repent and turn away from sin. Bekeren en afkeren van de zonde. And believe the gospel. En het evangelie geloven. Receive Christ Jesus. Christus Jezus ontvangen. And be born again. En wedergeboren zijn. Because the Messiah is coming. Want de Messias komt. And not just being born again. En niet enkel wedergeboren zijn. Born again properly. Maar op de juiste wijze wedergeboren zijn. Be born again properly. Op de juiste manier wedergeboren zijn. And receive Jesus very well. En Jezus heel goed aannemen. And he is saying, en hij zegt that inside that prophecy, dat in die profetie there is a tremendous instruction. Er een enorme instructie is. That says, die zegt, when you see these words come to pass, als u deze woorden vervuld ziet worden, ensure that your name, weet dan zeker dat uw naam, zorg ervoor, is written in the Lamb's book of life. Geschreven staat in het levensboek van het lam. And so you see God trying to reach out to humanity. En dus wij zien dat God probeert uit te reiken naar de mensheid. Using the coronavirus. Met gebruik van het coronavirus. To flag the nations, to flag
the earth. Om de landen een vlag Tell them, watch out now. een rode vlag op te houden. Te There is a zeggen, dreadful dispensation coming to the earth. kijk nu uit, er komt een ontzagwekkend tijdperk naar de aarde. The Bible says the whole earth. En de Bijbel zegt dat de hele aarde, That means there will be nowhere to hide. dat betekent dat er nergens te verbergen And in is. the Je process kunt you zich niet saw, verbergen. In het onderwijl the zagen wij Lord showed me the rapture of the church. dat de Heer mij de opname van de kerk liet zien. Immediately the Lord showed me the rapture of the church. Direct liet de Heer mij de opname van de kerk So zien. the coronavirus is on. Dus het coronavirus. Then he quickly shows me the rapture of the church. En dan laat hij mij plotseling de opname van de kerk zien. Snel. Everybody can understand what that message is. Iedereen kan begrijpen wat die boodschap is. That the Lord is saying Dat de Heer zegt that the coronavirus dat het coronavirus is a warning to the earth. een waarschuwing is aan de aarde. Look, Dat kijk, the Messiah is coming. de Messias komt. That the rapture is about to take place. Dat de opname op het punt staat te The gebeuren. Bible says, De Bijbel zegt, for without holiness, want zonder heiligheid nobody will see the Lord. zal niemand de Heer zien. And so this generation is well instructed. En dus deze generatie heeft een goede instructie. The Lord has now walked with you De Heer heeft nu met u gewerkt and made you the beloved generation, beloved people. en u tot de geliefde generatie gemaakt, geliefd volk. The dispensation that the righteous men of the Bible, Het the tijdperk. righteous prophets of God, they saw and they longed, they cried out, they said, oh, how I wish I can live to see it. Het tijdperk die de rechtvaardige mannen uit de Bijbel zagen, de profeten van oudsher. Toen zij het zagen, zeiden ze, oh, ik verlang ernaar om te leven, om dit mee te maken. And so, En dus you are a beloved people. bent u een geliefd volk. It would be a mistake for you to live a normal life like zou- before the corona. Het zou voor u een fout zijn als u het gewone leven zou leven zoals voor corona. It will be a lot of wisdom Het zal veel wijsheid zijn for you to change your life als u uw leven verandert and realize that this is not normal. en beseft dat dit niet normaal is. And to take the message En de boodschap aan te that the nemen Messiah is coming. dat de Messias komt. And that is what we have been looking at for the past few months. En dat is waar wij de laatste maanden naar gekeken hebben. The book of Revelation chapter 6. Het boek Openbaring hoofdstuk 6. The breaking of the first 4 seals on the Holy Scroll of God. Het openen van de eerste 4 zegels op de heilige boekrol van God. And you see that on each of those occasions, En wij zien dat we in ieder van die the Lord gelegenheden Yahweh, the Holy God of Israel, de Heere Yahweh, de heilige God van Israël. He took me to the throne in heaven. Hij nam mij mee naar de troon in de hemel. And I saw the glorious Lamb of God, the Messiah, En ik zag het verheerlijkte lam van God, de Messias. the King of Kings, De koning der the koningen. Lord of all lords. De Heere aller heren. I saw him break the seal, Ik zag dat hij de zegels and opent. God the Father sends the corresponding respective living creature at the throne to talk to me. En God zendt het bijbehorende dier bij de troon van God naar mij toe om met mij te spreken. And then after speaking with me, En dan na met mij te hebben gesproken, then he goes back to the throne and then releases the horseman to me. dan gaat hij terug naar de troon en laat dan de ruiter vrij naar mij toe. And each of those horsemen come to me. En ieder van die ruiters komen naar mij toe. And then I conversation with them. En dan heb ik een gesprek met hen. After that I release them to the earth. Daarna laat ik ze los op naar de aarde From the toe. throne of God in heaven. Vanuit de troon van God in de hemel. What a mighty mandate. Wat een machtige mandaat. What a mighty role Wat een machtige rol. that this ministry of he that speaks with you En dat deze bediening van hij die met u spreekt is directly tagged. It is anchored on the scroll of God inside the throne of God inside heaven. rechtstreeks gericht is, rechtstreeks verbonden is aan de troon van God, binnen in de hemel. What a dreadful ministry. Wat een ontzagwekkende bediening. Because we know Want wij weten that the scroll of God dat de boekrol van God in the hand
hands of the Lamb of God. In de handen van het lam van God. When he breaks them, Als hij deze opent. each seal, Ieder zegel. then he releases, Dan laat hij vrij. he executes Dan voert hij the uit. judgments of the Lamb, De oordelen van het lam. the wrath of the Lamb of God. De toorn van het lam van God. That's why when I gave the prophecy of the coronavirus coming 4 years away, En dat is waarom toen ik de profetie van het coronavirus dat zou komen 4 jaar geleden gaf. it fell directly under the release of the horseman, the fourth one. Dit rechtstreeks viel onder de loslating van de ruiter, de 4e. And his name is death. En zijn naam is de dood. That's why you see death all over the earth. So Daarom many zien wij dead bodies all overal over op the de earth. aarde dood. Once I finish the series I'm handling now, Als ik eenmaal klaar ben met een serie die ik nu behandel, because there are many new nations and new people that have just tuned in, want er zijn vele nieuwe landen en nieuwe mensen die net zijn gaan I'll kijken, begin again with the breaking of the seals so that everybody gets the opportunity. dan zal ik weer beginnen met het openen van de zegels, zodat iedereen de kans krijgt. Once the Lord helps me to complete this series, Als de Heere mij helpt, once the Lord finishes this series, als de Heere deze serie af heeft gerond, then we will go back to Revelation chapter 6 because new people, many people have come on board. dan zullen wij teruggaan naar Openbaring hoofdstuk 6, want nieuwe mensen, vele mensen zijn aan boord gekomen. Hallelujah. And so Halleluja. it's such a tremendous time in the history Dus of the het church. is zo'n enorme tijd in de geschiedenis van de kerk, When the Lord is preparing the nation waarin de Heere de volken gereed for the maakt glorious coming of the Messiah. voor de verheerlijkte komst van de Messias. Everybody, even a young child now knows that something has changed. Iedereen, zelfs een jong kind, weet nu dat er iets veranderd is. But what a beautiful dispensation. Maar wat een prachtig tijdperk. To be able to now know that you see the season, the weather has changed. The Messiah must be coming. Om nu te kunnen weten dat u het seizoen bekijkt en weet dat de Messias moet komen. And that's why it serves me with great honor. En dat is waarom het mij tot grote eer A is. tremendous privilege Een enorm voorrecht. to come to you in your living rooms, Om bij u te komen in uw woonkamers. globally, wherever you are, Wereldwijd, waar u ook bent. to bring you these wonderful tidings. Om u deze wonderbare And I know a lot nieuws of people, te brengen. Archbishop Mire Banza, they're all the way in Brussels. We have also Banza, Nathaniel and Julia Falga, the team that are in Netherlands. We have in Finland, we have Australia, een team we have in, United States, in Nederland everywhere. met Everybody Banza is tuned in, such a climax. This is en a iedereen die prime time in luistert. Het is church. zo'n climax. kwamba watu wote kabisa wanasikiliza kwa sababu huu ni wakati ulio mkuu wa muhimu kabisa ndani ya kanisa. This is a very powerful hour. Huu ni Dit is een wakati heel wenye krachtig nguvu uur. kabisa. Why? Kwa nini? Waarom? Because at this hour, if you catch the instruction, Kwa sababu Als kwa je op wakati dit huu uur wako de instructie utayashika maagizo. you can prepare properly. Dan kunt u zich goed gereed maken. And the kingdom of heaven is yours. En het koninkrijk van de hemel is de That uwe. essentially means evading going to hell. En dat betekent in essentie dat u vermijdt om naar de hel So te the gaan. last time we were here, Dus de laatste keer dat we hier waren, I finished with you nilimaliza ben pamoja ik naye by heb- talking about the Hebrew boys, heb ik afgerond met u door te spreken over de Hebreeuwse jongens, Shadrach, Shadrach, Meshach, Mesach, Abednego. Abednego. And I said En ik zei that they really set out a standard for the church. dat zij echt een standaard hebben neergezet voor de They set kerk. out a challenge for this generation. Ze hebben voor deze generatie een They uitdaging are telling neergelegd. you, wanawaambia En ik that zei, stand firm. ya kwamba en simameni zij zeggen u, Do blijf not cede ground. standvastig. yumbe. Do not give up position. Geef je positie, je plek niet op. Stand now. Sta nu. Stand firm. Sta, Because there is a Ferm. word. want er zal The een... Lord says, De Heere zei, stand with me. sta And met I'll mij. stand with you. En ik zal met u staan. We saw the book of Revelation chapter 3 verse 10. Wij zagen het boek van Openbaring, hoofdstuk 3, vers 10. Where the Lord says, Waar de Heere zegt, because you have kept my command in your heart, want u heeft mijn geboden bewaard in uw hart. I too Ook ik will keep you from the hour of distress that is coming to the earth. zal u bewaren voor het uur van de verdrukking dat naar de aarde komt. Meaning I'll take you to heaven. Dit betekent dat ik u mee zal nemen de Not hemel that I'll in. keep you through. En ik zal u er doorheen
not to Ik zal keep u- you through, Ik zal niet om u er doorheen te loodsen, te but I'll bewaren, keep you from. maar ik zal u ervan weerhouden, That weghouden. means take you away. Dat betekent u That's where wegnemen. we are at as a church. Dat is waar wij zijn als kerk. Let us first listen to this tremendous prophecy that I gave March 24th. Laten we eerst luisteren naar deze enorme profetie die ik gegeven heb op 24 maart, The year 2019 het jaar 2019, at Central Park, Nairobi, in Central Park, Nairobi, when I said, toen ik zei, the Lord is coming out of his dwelling. de Heere komt uit zijn plaats. And the Lord, then later you hear me saying, the Lord has come out. En dan later hoort u mij zeggen, de Heere is naar buiten gekomen. Because I have already seen him, even as I gave the prophecy, I have already seen him out. He has come. Want toen ik de profetie gaf, ik heb hem al naar buiten zien komen, dat hij gekomen is. And I said, En ik zei, he has come out hij is naar buiten to gekomen. judge, to punish the people, to strike the people of the earth, to punish the people of the earth. Om te oordelen, om de mensen van de aarde te treffen. Om de mensen van de aarde te straffen voor hun For zonden. attempting to ignore these two prophets. Voor te proberen deze twee profeten te For negeren. blackmail. Voor de zwartmakerij, Slander. laster, For mockery. voor belachelijk For maken, ridicule. voor For immorality. voor onzedelijkheid, Abomination. voor gruweldaden. And I said, he is come out. En ik zei, hij is naar buiten gekomen. I began by saying, Ik begon door te the zeggen, Lord is coming out. de Heere komt naar buiten. I have seen him coming out. Ik heb hem naar buiten zien komen. Then later you hear me talk like in the Bible, En later dan hoor je mij spreken zoals in de Bijbel. that the Lord has come out, En dat de Heere naar buiten is gekomen. as in I have seen that visitation already. Als in, ik heb dat bezoek al gezien. Hiyo maana yake ni kusema. Hiyo manake ni kusema ya kwamba tayari nimeuona mtembele huo. But you see then what happens. Maar wij zien wat er dan gebeurt. December the same year, 2019, In december in hetzelfde jaar, 2019. November 30th, 30 november. I give the prophecy again that God is coming in the cloud, the thick dark cloud that visited in the wilderness. Geef ik weer de profetie dat God gekomen is in zijn donkere, dichte wolk die bezoek bracht in de woestijn. That visited the children of Israel in the wilderness. Die de kinderen van Israël bezocht heeft in de woestijn. And then I said, En toen zei ik, the thick dark cloud, he is coming to Kisumu. de dikke donkere wolk, hij komt naar Kisumu. And then you see what happened now. En dan ziet u nu wat er gebeurde. That December 22nd, the year 2019, Die 22 december, het jaar 2019. at that conference, the World Expo, Kisumu World Expo 2019, Bij die conferentie, de World Expo, de Kisumu World Expo and he 2019, came with full force. toen kwam hij met volle kracht. Because at Central Park I said Want in Central Park zei ik that the Lord is coming out dat de Heere naar buiten komt. like a storm Als een storm at Central Park. in Central Park. Like a storm. Als een storm. The exact word was a storm. The De description of a precieze storm. woorden was een storm. Hij zou komen als een Then you storm. see when he comes out on that December 22nd, En wij zien dat wanneer hij naar buiten komt op die 22 december, you see dan ziet u that he surely came like a storm. dat hij echt kwam als een storm. Let us listen to those words, then we'll come back for a very, very extended service here. There's a mighty service here today. Laten we luisteren naar die woorden en dan komen we back terug voor een uitgebreide dienst. Er is hier een machtige dienst vanavond. The Lord bless you. De Heere zegene u. Jesus loves you. Jezus houdt van The u. Messiah is De coming. Messias komt. Toda shalom. Toda shalom. Kutokana na virusi vya corona. And I also said, En ik zei ook, India. India. You can see now in Asia, India. There is a storm coming. Er is een storm op komst Upon the face of the earth. Juu ya op het uso wa dunia. aardoppervlak.
coming from the storm. Ninatoka kwa dhoruba. I have already seen the storm in the dream. Tayari nimekwishaona dhoruba katika ndoto. The Lord has come out. De Heer is naar buiten gekomen. Tayari nimekwishaona dhoruba katika ndoto. The Lord has come out. De Heer is naar buiten gekomen With a storm. met een storm To strike the earth. om de aarde te treffen For their iniquity. Kwa ajili ya udhalimu wao. For their sin. ongerechtigheid, voor hun For their zonde, blackmail. zwartmakerij, Blasphemy. voor hun laster, Domination. Immorality. guldaden, onzedelijkheid. Halleluja. Kutawaka On that day. katika siku hiyo. I tell you, Ik zeg u, it is coming to an end. het komt ten einde. Because I'm standing by the wall. Kwa Want ik sababu sta bij de nasimama kwa muur ukuta. And I can see far. Na ik naweza kan ver kuona zien. mbali. Seer. A seer. Mwonaji. Seeing far. Akiona Ver mbali. I see difficult days ahead of you. Naona Ik zie siku zenye moeilijke utata mwingi mbele dagen zenu. komen. The Lord is coming out De Heer komt naar buiten to judge the people of the earth kwa de mensen van de watu aarde wa te ulimwengu oordelen for their blasphemy, kwa vanwege ajili ya hun makufuru yao, godslaster, for their sin, kwa vanwege ajili hun ya dhambi zonde, yao, for their blackmail, kwa vanwege ajili hun ya kupata zwartmakerij, matope yao, evil, kwaad, wickedness, bedorvenheid, immorality, onzedelijkheid, corruption, ufisadi, bedrog, murder, moord, uaji, abortions, vya mimba, lust. tamaa. begeerten. A fair warning Onyo Een nzuri strenge waarschuwing with counsel. komt met laja raad. na ushauri. Repent Mupate Bekeer u kutubu and enter the safety of the Lord, na En ga mkaingia de katika veiligheid van de usalama wa Heer Bwana. binnen, that he may preserve you. opdat Hij u zal The behouden. Lord has come out De Heer is naar buiten gekomen, with a storm. Hij met een storm, Strike the earth om de aarde te treffen with their iniquity, vanwege ajili ya hun udhalimu wao, with their ongerechtigheid, sin, vanwege hun with zonde, their blackmail, voor hun zwartmakerij, blasphemy, voor hun laster, abomination, gruweldaden. usherati. Hallelujah. Halleluja. Kutawaka On that day. Katika die dag. siku hiyo. En zij zeiden in het Swahili, Utawaka, op die dag. Dat betekent dat als de Heer naar buiten komt in een dikke donkere wolk als een storm, dat het serieus een verwoesting zal zijn op de aarde. En op 29 november 2019 gaven de twee megaprofeten van de Heer deze schokkende profetie over het bezoek van God dat naar de aarde zou komen. Live op Jezus is Heer Radio. The visitation of God coming to Kisumu. Kisumu Het bezoek van God komt naar Expo. Kisumu. What does Kisumu it mean wordt for Expo. God to visit you, Kisumu? To Wat visit your town? dat de Heer u The bezoekt hour in when uw God the stad. Father has decided to come to you, Dat Kisumu. God de Vader besloten heeft om naar u toe te komen. De And wolk van consider God Kenya komt. the big city, there you go. Consider the earth, there you go. Ja. The Zie je, visitation als of God Kenia the zie je Father. de aarde als de And when aarde. God comes, Maar als God Kisumu, komt the world, what will om de he wereld te do bestormen, in the day of thy visitation? Kisumu, wat zal the er... visitation of God is coming to town. Het bezoek van God komt naar de stad. Kenia, het bezoek van God komt naar de stad. De wereld, de wolk van God komt. Komt vanuit de hemel om de aarde te bezoeken. Dat houdt ook in Nieuw-Zeeland, de Verenigde Staten van Amerika, Europa, overal. Hij komt naar de aarde. De wolk van God komt. De wolk van God komt. De heerlijkheid van God komt van de troon van God naar de aarde. En dit zijn de woorden. Hij zegt, hij komt om te ontdekken waar de leugenpen is. Om te ontdekken, om na te kijken of het preekgestoelte het woord goed gegeven heeft. Dus de Heer komt naar de stad Kisumu, Kenia, Afrika, de wereld. Hij komt om te onderzoeken of het woord nauwgezet is, of dat u het verkeerd vliegend heeft gegeven. Om de afgoden van Egypte neer te halen. U heeft afgodendienst.
Hij komt het neerhalen. Kenia, Europe, Finland, Europa, Finland, Spain, Spanje, United States, Verenigde Staten, South America, Zuid-Amerika, Concepción, Chile, Concepción, all the way Chili, to Brisbane, helemaal tot in Brisbane, Canberra, Canberra, to Gisborne, New Zealand, the end of the dit voor earth, Nieuw-Zeeland, de einden der aarde, Zuid-Korea, Zuid-Korea, Incheon, Incheon, Busan, Beijing, Beijing, Shanghai, Shanghai, Fushan. Fushan. The Lord is coming to town. De Heere komt naar And de He says stad. He's coming to correct the worship. En hij zegt dat And hij, yet the Lord is so patient. nou, He gives you time, Heere blessed people. is zo And the announcement geduldig. then, Hij that you heeft may tijd not genomen be tussen de verkondiging, afflicted toen en by nu. His coming, Opdat u zich steeds that you zou may take the bekeren. benefit. Dat You u may er take voordeel the mee zou blessing. doen. He's so patient, He gives time for repentance. Hij is zo God is coming geduldig to dat hij visit. tijd geeft The voor de church of the bekering. earth, God komt Jehovah bezoek Yahweh is brengen. coming in His De cloud kerk, to visit and prepare people unto the de kingdom Heer of God. Jehovah komt in zijn People unto volk the Lord. om zijn volk te But he's bezoeken, saying, om he hem comes gereed to te check the maken worship. He voor comes de himself Heer. with Hij authority komt and power. de aanbidding And he says, nakijken. to check the Hij grievousness komt with which om the de false gegevendheid pulpit waarmee het treated the word of God gestoelte falsely. het woord van God verkeerd heeft onderwezen, But verkeerd he's coming to behandeld correct heeft. worship and Grievend. establish righteousness. En hij vestigt de juiste aanbidding And en he says, the rechtvaardigheid process is also long suffering. en It hij is is the time ook to repent in the veel meantime. geduld. U kunt ondertussen The hour of u God bekeren. coming to you, Het Kisumu. uur dat God naar u omziet, Kisumu. World Expo De 2019. Beautiful time in the Kisumu history of World the church. Expo 2019. Prachtige tijd in And de right geschiedenis now van de it's bigger kerk. because God the En nu Father is coming by cloud. komt hij op bezoek, I am God de visiting Vader the in de living wolk. God. I am doing it real time. Hij zegt, ik ben hier op de levende God. Ik doe het echt, dat u weet dat ik hier over live ben. Ik ben bij u, want mijn dienaren zijn daar. That you may know that those Opdat u that prepare zult the way weten for the coming dat of the zij, Messiah are now here. die de weg bereiden voor de komst van de Messias, nu hier zijn. 2019, December 21, 22. 21, 22 december 2019. En inderdaad, toen 22 december 2019 kwam, precies zoals geprofeteerd was op 24 maart 2019 in Central Park, kwam God de Vader inderdaad naar beneden vanuit de hemel als een storm, groter dan een meer, het meer. God de Vader zelf daalde neer. En hij stak de straten over op een grote snelheid. En ging onderweg naar waar de twee grootste profeten van de Heeren voorgingen. En de dikke, donkere wolk van God stak de straten over tot in het terrein van de bijeenkomst. En de wolk van God die kwam, maakte hoogte en rees op boven de tent. Wat is er? Mijn zoon? The dreadful cloud of God is over the De tent. ontzagwekkende wolk van God is boven de tent. Halleluja. The cloud is over the De wolk tent. van is boven de tent. Look at the cloud. Look at the cloud on the Kijk naar de tent. wolk. Kijk naar de wolk op de tent. Wait. And Mooi, I mooi, say, mooi. the cloud is coming. I say it. Ik zei, de wolk komt. Ik zei, de wolk. Ik zei het. Ik zei het. Ik zei, ik zei, ik zei, ik zei, ik zei. I said the cloud is coming. Ik zei, de wolk komt. I said the cloud would come to the tent. Ik zei dat de wolk naar de tent toe zou komen. God zelf daalde neer, 22 december 2019. Ik wil de regen. En plotseling renden de mensen naar buiten, hals over kop, om God te zien. En het regende alleen rondom de tent van de ontmoeting van de Heren.
Voor de eerste keer kwam God heel dicht bij de kerk. En het regende alleen rondom de tent ter ontmoeting van de Heere. Je kan hier nou niet breken, nooit. Ai. Amewaheshimu watumishi wake. The way he honors his servants. Jinsi ambavyo watumishi wake. There is no other religion. Hakuna dini nyingine. There is no other church. Hakuna kanisa lingine. It is only this one. Het is alleen deze. Only this one. Het is alleen deze. No other religion. Er is geen andere religie. Er is geen andere. Die is er niet. Er is geen andere religie. Er is geen kerk. Er is geen andere kerk. Jehovah. Ik heb u gezegd. Jehovah is gekomen, Jehovah. Dat is mijn God. En toen God de Vader van zijn troon in de hemel kwam in zijn dikke donkere wolk als een storm, heeft hij op die manier de woorden geprofeteerd op 24 maart 2019 vervuld. Toen hij in essentie de aarde trof met de volgende meest verschrikkelijke woorden van de profetie van 1 december 2015 van zijn meest ontzagwekkende profeten. The Lord has spoken to me again right now. De Heer heeft nu weer met mij gesproken. De Heer bracht mij naar een ziekenhuis in Azië. Er is veel benauwdheid. Ik zie veel mensen binnenstromen. Ik zie het tekort aan spullen. Nu zijn er geen spullen. De dokters rennen op en neer. De mensen stromen de ziekenhuizen binnen. In Azië, ik zie veel mensen met spoed naar het ziekenhuis gebracht worden. En ik zie iemand en dan wordt er getest. Iemand vertelde mij. Hij zorgde dat een van de artsen daar met mij spreekt. Hij zei, we hebben geen spullen. Wat wij doen, wij nemen dit en wij zetten het op de kweek. Dus er gaat een grote benauwdheid naar Azië toe komen. Een grote ziekte van benauwdheid. Een grote noodtoestand van ziekte in Azië. De Heer heeft mij net een paar uren geleden laten zien, toen hij mij meenam naar Azië. En op deze planeet Aarde zal dit gebeuren. En in die profetie van 1 december 2015 zeiden de grootste profeten van de Heere: ik zie een grote ziekte komen. Komend vanuit Azië. Er is een grote ziekte noodtoestand. Ik zie mensen
die naar ziekenhuizen met spoed gebracht worden. En de ziekenhuizen zijn overstroomd. Er zal tekort zijn aan instrumentarium en spullen om de ziekte te behandelen of om te gaan met de ziekte. Er is de noodzaak tot serieus ernstig onderzoek om het op de kweek te zetten om een vaccin te vinden. Grote ziektebenauwdheid. En toen januari 2020 kwam, nam de Heere inderdaad deze ontzagwekkende woorden van zijn meest ontzagwekkende profeten die hij verkondigde in 1 december 2015. En trof de hele aarde met het oordeel van het meest ontzagwekkende en meest dodelijke coronavirus. Tonight there's growing concern about a new and rare pneumonia-like virus that has caused at least 2 deaths and has spread from China to other countries in Asia. En verspreidt zich naar andere landen in Azië. Fears about the spread of a deadly new virus grow. A doctor at the hospital in Wuhan, where this all began, has been speaking to the BBC and said the virus is now spreading at an alarming rate. The hospitals have been flooding with thousands of patients who wait hours to see a doctor. You can imagine the ziekenhuizen worden overstroomd met duizenden patiënten die zijn aan het wachten op een afspraak. China says the number of people infected by a mysterious respiratory virus has more than tripled over the weekend. And scientists say the virus is getting stronger and is being spread by human-to-human contact. And that is especially worrisome. Good evening and thanks for joining us. We are continuing to monitor the outbreak of the mysterious new coronavirus tonight. The number of confirmed cases in China keeps soaring nearly a week into the biggest quarantine in history. Het is de grootste quarantaine in de geschiedenis. Pressure to control the spread of a new deadly disease. This is Al Jazeera. China's tightly controlled state media says the mysterious virus has now spread to some of the country's major cities. The disease was first identified in Wuhan. The majority of the confirmed cases of the virus in China are here. But a handful have also been identified in other parts of Asia. Maar ook in andere delen van Azië wordt het nu aangetroffen. Concern is growing over a possible outbreak of a new SARS-like virus. Een virus wat op SARS lijkt. The flu-like mystery illness reported in China. Helemaal uit. Ground zero of a deadly virus that's quickly spreading across the world. Makeshift teams set up outside hospitals. People being taken away on stretchers. This suspected sufferer wheeled out of an airport there in a quarantine box. China is on a war footing. Video on social media shows streets in Wuhan, where the virus originated, being sprayed with disinfectant. Besprenkeld worden met desinfectiemiddelen. This is an NBC News special report. Speciaal verslag. Tonight, the Chinese city of Wuhan and nearby towns locked down. No trains, flights, or mass transit. 25 million people effectively quarantined and nervous. Airports around the region stepping up screening. Workers in hazmat suits checking arrivals. These are drastic measures by authorities here in central China to contain a virus that's fueling fears of a pandemic. And it's spreading fast. In Centraal-China worden genomen en het verspreidt zich snel. It came without warning. Het kwam zonder waarschuwing. It spreads like wildfire. Het verspreidt als wildvuur. But until today, its origins remain a mystery. Vandaag is de oorsprong een It was first discovered in Wuhan, the capital city of China's Hubei province, late last year. China alerted the World Health Organization of a mysterious virus outbreak in Wuhan on December 31st. By the time the WHO declared the outbreak as a global emergency on January 29th, the virus has spread to all of China's 31 provinces and across Asia, Europe and North America. The 2019 novel coronavirus is different. You can actually find the virus in people with no symptoms. These asymptomatic individuals can spread person to person. And we don't even need to wait till the 7 days before symptoms onset.
This allows the virus to propagate very quickly dat het virus across large heel swaths of snel kan verspreiden onder een grote many groepen mensen. people. And hence we are seeing these numbers Wij of zien deze aantallen unprecedented van nooit spread of eerder infection. Hospitals have been struggling to cope with people suspected of contracting the deadly Ze hebben virus. moeite om de mensen die verwachten Resources were also stretched to the limit as the number of patients with fever and breathing difficulties kept growing every single day. Met griep en de ademhalingsmoeilijkheden. We have breaking news now. Let's get to it. It has to do with COVID-19, and the World Health Organization has just declared coronavirus. It is a global pandemic at this point. Pandemie is op dit moment. To unleash the full power of the federal government in this effort today, I am officially declaring a national emergency. Van de overheid verklaar ik een officiële noodtoestand. Disrupted. And now a wave of school closures. And many employees are being told to work from home, including everyone at Apple headquarters in Cupertino, California. Apple in het hoofdkantoor moet iedereen thuis blijven. It feels like this week was when it changed for Britain. Just 7 days ago, life was almost normal. Now, many are wondering when life on these islands will be normal again. We're going to interrupt things here for a second because we've received breaking news from the UK where British Prime Minister Boris Johnson has been moved to intensive care. We talked earlier in our coverage about his hospitalization because of coronavirus. The CDC tonight says Europe is the new epicenter of the epidemic, with 70% of new cases originating here, and countries are falling like dominoes, one shutting down after another. Ireland now closing schools. The Irish Prime Minister today with President Trump. We need to do this for a couple of weeks to make sure the virus doesn't spread. Canada's Prime Minister Justin Trudeau announcing he will self-isolate after his wife got flu symptoms after a trip to the UK. And in Germany, Chancellor Angela Merkel now in isolation after her personal doctor, who she saw Friday, tested positive. Is in isolatie omdat haar persoonlijke arts de coronavirus heeft. En die profetie van 1 december 2015, daar waarschuwde de grootste profeten van de Heer voor een tekort aan spullen om de ziekte te behandelen of mee om te gaan. De Heer nam mij mee naar het ziekenhuis in Azië. Er is heel veel ellende daar. Ik zie veel mensen het ziekenhuis binnenkomen. Ik zie dat er tekort is aan spullen. Er zijn geen spullen, geen instrumentarium. De arts die met mij spreekt, die zegt, we hebben geen spullen. En inderdaad, toen januari 2020 kwam, toen deze woorden vervuld werden, was er een alarmerende wereldwijde tekort aan medisch instrumentarium, vooral. The healthcare workers in Italy facing some excruciating decisions about allocating life-saving treatment, because they are being so overwhelmed by COVID-19 cases, and they are begging for help tonight for equipment, for personnel. Tekort hebben voor spullen. We are in desperate need We hebben wanhopig nurses and physicians together with ventilators and dispositives for protection. In Bergamo, the worst hit town in northern Italy, they talk of a whole generation being wiped out. The healthcare system simply wasn't prepared for this. Hospital resources are overwhelmed, and there are simply not enough ventilators to go around. We know the doctors in places like Italy and New York have had to make some heartbreaking decisions about who lives and who dies. The global coronavirus outbreak has pushed the U.S. healthcare system to its brink. Hospitals are already running out of basic supplies like masks, eye gear, gowns, and ventilators. Where you have a problem with ventilators, we're working very hard trying to find. Nobody in their wildest dreams would have ever thought that we need tens of thousands of ventilators. This is something that's very unique to what happened. New York Governor Andrew Cuomo told the country to sit up and pay attention to New York. Where we are today, waar we vandaag zijn, daar zullen we zijn. 3 weeks or 4 weeks. We are your future. Wij zijn nearly 1 out of 4 New York coronavirus patients in intensive care, Cuomo outlined a desperate need: 40,000 more ICU beds and 30,000 ventilators. Where intensive care bedden.
Where are the ventilators? Waar zijn de ventilatoren? Pharma says we're sending 400 ventilators. Zij zeggen 400 ventilatoren komen er. What am I going to do with 400 ventilators? Wat ga ik doen met 30,000? Terwijl ik er 10.000 pick the 26,000 people who are going to die because you only sent 400 ventilators. In New Jersey, the crisis is just as dire. It's incredible and it hits so fast. Dr. Serge Seger with One Name Medical Center says his entire hospital has just 10 ventilators left, and they're running dangerously low on supplies. In the UK, Health Minister Matt Hancock has acknowledged that the existing stock of 5,000 ventilators is inadequate. Some of the biggest ventilator manufacturers like Medtronic plc, Philips, Drägerwerk AG, and Getinge are racing to ramp up production. Philips has said that the company is looking to double the ventilators that it makes per week from 1,000 to 2,000. The UK government has turned to a wartime solution, asking manufacturers like vacuum company Dyson and luxury car maker Rolls-Royce to produce essential equipment. President Trump has also encouraged automakers to aid in the production of ventilators. Across the globe, the coronavirus has overwhelmed even the most advanced healthcare systems. Many patients in a critical condition have to be placed on a ventilator. Right now, there's a critical global shortage. The Chinese government conceded there was a shortage of essential medical equipment. In Wuhan, the epicenter of the outbreak, factories are working to fill a nationwide shortage of protective equipment. This is an NBC News special report. It is a Goliath ship with up to 1,000 hospital beds. The U.S. Navy now readying the USNS Comfort for deployment to New York Harbor. Dit wordt naar het werk gesteld in de haven van New York. Treatment or vaccine. After COVID-19 first emerged in China, governments around the world face staggering challenges. Life-saving ventilators assembled and packed in the hundreds, medical supplies desperately needed in the fight against the coronavirus pandemic. Usually there's not much demand for ventilators worldwide, but nobody expected this virus outbreak. It put a lot of pressure on ventilator makers. Supplies made in China have also been included in emergency aid packages sent by Beijing to more than 80 countries in need. This is an Italy's health service, one of the best in the world, is overwhelmed. Italië is overweldigd, terwijl het een van de beste. It's overwhelming. Het is overweldigend. These patients are critically ill. In all probability, they won't make it. They turn the patients over to relieve the pressure on the lungs. Ze keren de patiënten op de zij. Without doubt, she wouldn't survive. There can be no funerals in Italy, only names in the paper. Pages and pages of obituaries for those claimed by corona. The dead laid to rest unaccompanied, their mourning families, some of the millions still stuck at home. Maar velen zitten nog thuis met hun overledenen. De Italiaanse kerk werd een mortuarium. Het Italiaanse leger werd erbij geroepen om lichamen vanuit een stad te transporteren, omdat de begraafplaats overweldigd was door de doden van het coronavirus. This is CNN Breaking News. Every corridor, every corner, every ward. Elke hoek, elke stukje. Every inch of Brookdale Hospital Medical Center in Brooklyn now inundated with those suffering from COVID-19. Is nu overspoeld met zij die lijden aan COVID-19. Hospitals are under siege. Ziekenhuizen krijgen gijzel. Alle goede die je ziet, ze hebben allemaal No more gowns in the whole hospital. No more masks. She said they had no choice but to reuse the masks. Ze hebben geen keuze meer, You can see a long line of people, everyone wearing masks,
waiting to be tested for COVID-19. Staan in de rij om getest te worden op COVID-19. And around there are reports from hospitals of a big spike in deaths. Mass disinfection is underway at mosques and on public transit. Schools are closed and many flights to and from Iran have been cancelled. Vluchten naar en van uit Iran zijn geannuleerd. De Iranezen die storten in en vallen neer op de straten vanwege het coronavirus. Dit zijn massagraven in Iran met de Iranese slachtoffers van COVID-19. Dode lichamen in plastic zakken in Iran. Dode lichamen in een ziekenhuis in New York. Dode lichamen. Massagraven in New York. Massagraven in Brazilië. Now it is Latin America's turn to face the pain of the COVID-19 storm that spread west across the globe. Het heeft zich snel verspreid door over in Brazil, the health service is ill prepared. In truth, it's already overwhelmed. They know this. Ze zijn overweldigd. Corpses wrapped in plastic and left on the sidewalk in Ecuador. Trucks overloaded, carrying coffins on racks bolted on the side of the trailer. Authorities are handling the bodies of coronavirus victims in Guayaquil, the epicenter of the outbreak. Epicentrum van de uitbraak. Ze hebben geen houten doodskisten meer. Velen worden doodbegraven in hun kartonnen dozen. Ecuador. The Lord has come out. De Heer is naar buiten gekomen met een storm om de aarde te treffen vanwege hun ongerechtigheden, vanwege hun zonde, vanwege hun zwartmakerij, vanwege hun laster, hun gruweldaden, hun onzedelijkheid. Halleluja. Utawaka. Op die dag. De wolk van God komt vanuit de hemel om de aarde te bezoeken. Het geldt ook voor Nieuw-Zeeland, de Verenigde Staten, Europa, overal. Hij komt naar de aarde, de wolk van God. De wolk van God komt. Europa, Finland, Spanje, de Verenigde Staten, Zuid-Amerika, Concepción, Chili, helemaal tot Brisbane, Canberra. Tot Gisborne, Nieuw-Zeeland, de einde der aarde. Zuid-Korea, Incheon, Boreon, Busan, Beijing, Shanghai, Fushan. De Heere komt naar de stad. Terwijl de Heere zo geduldig is. Hij geeft u tijd voor deze mensen. Hij geeft dan nu de aankondiging opdat u niet gepijnigd zult worden als hij komt. En toen hij zei dat God de Vader kwam in zijn dikke donkere wolk als een storm. En dat dit bezoek de hele aarde zou aangaan. Toen trof de Heer inderdaad de hele aarde. Overeenkomstig de woorden van deze twee meest ontzagwekkende profeten van de Heer. En letterlijk besmette hij de hele aarde. We've got the big distress that is going to come into Asia. Ellende in Azië, grote benauwdheid van ziekte komt. En met deze woorden hebben zij alle wereldeconomieën verbrijzeld. Right now, the future's not looking good. The world economy is expected to grow at its slowest rate. That means less wealth and fewer jobs. This is CNN Breaking News.
In the meantime, the coronavirus pandemic has contributed to a major stock market sell-off, and today we saw history and high anxiety for investors here in the US. The Dow Jones plunged more than 2,000 points. That is how the Dow Jones ended the day. It is the biggest drop in a single day ever. So you're witnessing history being made here. And it was the biggest percentage loss since way back in 2008. His Nightline. The rapid spread of the virus also impacting the global economy, now shut down by the outbreak. The growing coronavirus outbreak is causing chaos in global financial markets. It's freezing supply chains. It's causing companies all over the world to create work-from-home plans and ban business travel. Coronavirus has hit countries around the world, sparking public health emergencies in places as different from one another as Iran, Italy, China, and the United States. Markets are in turmoil, and companies of all sizes have been hit hard by the virus. En ze worden hard geraakt door het virus. It's creating a cascading threat to the travel industry and the millions of people who depend on it. If there's nobody traveling on planes, there's nobody staying in hotels. If no one's staying in hotels, no one's going to restaurants, no one's using taxi cabs, Ubers, chauffeured cars, or anything else. Everything kind of stops, and that's the problem. The cruise industry has been particularly hard hit. Last month, thousands of people were confined on board 2 cruise ships amid fears of spreading the virus. Twee schepen, daarvan wordt verwacht dat ze het virus hebben ingebruikt. Ik zei dat er een ellende van ziekte komt. En met deze woorden legden de 2 grootste profeten van de Here letterlijk de hele aarde stil. En sloot hen op in hun huizen. En de 2 meest ontzagwekkende profeten van de Here verjoegen hen weg van de straten, omdat ze niet naar de Here luisterden. The world is experiencing unprecedented events right now as the coronavirus pandemic affects the lives of millions of people. Governments are putting cities into lockdown, and they are urging everyone to avoid public spaces and to work from home if possible. Ruimte te vermijden en zoveel mogelijk thuis te werken. Wuhan is als een woestijn te midden vanwege het dodelijke coronavirus. The Wuhan, China lockdown. The world's largest COVID-19 lockdown is now in effect for India's more than 1.3 billion people. The Indian Prime Minister giving just 4 hours notice until the lockdown came into effect overnight. Police barricaded roads to restrict movement. The government had already shut down all air and train travel, businesses and schools. Scholen en bedrijven gesloten. This is Madrid, one of the most vibrant cities in the world, now utterly subdued. Spain has told its people to stay at home. I want to begin with some breaking news out of Italy. All of Italy is now on lockdown. All of Italy is now on lockdown over the coronavirus. Italy's Prime Minister making the announcement at a news conference. Gaf de verkondiging in een conferentie. Tonight, 2.5 million residents in one Korean city ordered to stay indoors after a woman who authorities called a super spreader infected dozens in her own church. Tientallen mensen in hun eigen kerk besmet. San Francisco, Lissabon, Portugal, Berlijn, Duitsland, Tel Aviv, Israël, Parijs, het Londen centrum lijkt leeg op de eerste dag van de coronavirus lockdown en de Heere sloot alle kerken af opdat zij tot een stilstand zouden komen. En luisteren naar de 2 meest ontzagwekkende profeten van de Heere.
This is an NBC News special report. Tonight, as millions of Americans search for comfort, places of worship are taking unprecedented steps. The church is suspending all public gatherings worldwide. From Chicago to Detroit, mosques are canceling Friday prayers. In New York and New Jersey, some synagogues are doing the same for Shabbat services. In Washington, D.C., Episcopal churches, including the National Cathedral, are shutting down. This breaking news, Rome's Catholic churches have now been ordered to close, all of them because of the coronavirus. This is a move believed to be unprecedented in modern time. Dit is iets nieuws in de moderne tijd. De Heer nam mij mee naar Azië en ik zie veel mensen gehaast naar het ziekenhuis gebracht worden. En er worden procedures uitgevoerd op iemand. En toen vertelde mij iemand bij maart dat een van de artsen daar met mij spreekt. En hij zegt, we hebben geen spullen, wat wij zullen doen. Dus wij nemen wat en we zetten het op de week. Een ellende, benauwdheid. De Heer nam mij mee naar Azië. En er zal op deze aarde zal zich dat ontwikkelen, op deze planeet aarde. En de schokkende woorden van deze mega profetie. We hebben een enorme wereldwijde onderzoek en haast teweeggebracht om een vaccin te ontwikkelen voor het nieuwe coronavirus, de ziekte. This is Inside Story. Dit is een verhaal van de achtergrond. Hello and welcome to the program. I'm Marianne Namazi. Scientists around the world are now racing to find a vaccine and a cure for the coronavirus. Governments are pledging millions of dollars of taxpayers' money for research in both public and private firms. In January 2020, Chinese scientists in Shanghai released the fully sequenced genome of the novel coronavirus that was wreaking havoc in Hubei province. The pressure to develop a coronavirus vaccine grows each day as the number of infected people rises and the death toll climbs even higher. Corona means crown in Latin, named because of the spikes on the virus's outer coat. Scientists are at war with COVID-19. Dozens of laboratories are now battlegrounds in the race for a vaccine. Here at Oxford University, volunteers' blood samples are prepared for testing. No single company or laboratory can do this alone. It requires international effort and resources. The world's best brains have been mobilized. De beste mensen zijn ingezet. Er wordt onderzoek gedaan en dan vertelt iemand mij. Hij zorgt dat een van de artsen daar met mij spreekt en hij zegt, we hebben geen spullen, wat we zullen doen. We nemen een beetje en we zetten het op de kweek. De wetenschappers in Melbourne. The Lord has come out. De Heer is naar buiten gekomen met een storm om de aarde te treffen vanwege hun ongerechtigheid, vanwege hun zonde, vanwege hun zwartmakerij, laster, gruwel, onzedelijkheid. Halleluja. Kutawaka. Op die dag. Massagraven in Brazilië, Ecuador. Laten de volken zich bekeren en terugkeren naar heiligheid. Bereid de weg. De Messias komt. We wachten even op beeld, lieve mensen.